zijn bekroond met een eerste premie. Die gaan hier vandaag in Gaasterland de strijd met elkaar aanbinden. Met uiteindelijk vanmiddag natuurlijk de kampioenskeuringen in de diverse categorieën. Aantrekkelijk programma in mooie, ruime keuringsbanen. En nogmaals een vriendelijk verzoek om zo dadelijk om exact 8:30 het eerste veulen, de beide veulens in de beide banen aan te kunnen bieden. De dienstdoende ringmeester Pieter Landheer is al present. Helaas is collega Rijn Hettinga door omstandigheden naar huis vertrokken en zal Harm van der Meulen dat straks voor zijn rekening gaan nemen. Maar die moest ter 11:00 deze kant nog opkomen. In totaal bij de hengstveulens een 4-tal rubrieken, te beginnen met rubriek 1a. En bij de merrieveulens een 3-tal rubrieken. En beide willen we graag, zoals gezegd, om 8:30 exact beginnen. Dan is de planning dat we zo rond 11:30 met de entermerrien kunnen gaan starten. Eveneens in ring 1 en in ring 2, zo rond de klok van 11:00. Met de Twentermerrien. Houdt u daar rekening mee. En we vriendelijk verzoek ook aan alle trainingsstallen, eigenaren, CQ-fokkers, om er zoveel mogelijk aan mee te werken dat we op tijd kunnen beginnen. De hengstveulens, de eerste rubriek, die vindt u op pagina 46. En de jury bestaat daarbij uit mevrouw Annemiek Elzinga, Peter de Meulmeester en Frans Smits. En bij de merrieveulens bestaat de jury uit mevrouw Jolanda Slootjes, Johan van der Velde en voorzitter Piet Bergsma. Catalogus zijn uiteraard verkrijgbaar op het secretariaat. En daar ontwaar ik in de verte al het eerste veulen. En goed zo, dat zien we graag. En dan kunnen de juryleden zo dadelijk hun werk aanvangen. Het is 8:27, nog 3 minuten en dan willen we graag beginnen.
Goed, eerste veulen betreedt de piste met de heren voorbrengers. And of course, our viewers all over the world who are watching through the live stream, we like to welcome you and we hope you have with us some exciting days ahead, today, tomorrow and Saturday. And our colleague Kelly will inform you in English so you can follow the total program. And we wish you a lot of joy in watching this highlight of the Frisian horses. Spits wordt afgemeten door catalogus nummer 28, Aukje van het Leuven. De vader is Alwin 469. De moeder Ziandra van het Leuven, een sterdochter van de hengst Epke. Fokkereigenaar AWM Reuvers in Os. Kan ik u alvast melden dat u 36 en 38 kunt doorstrepen. Deze zijn allebei afgemeld. 36 en 38 dus afwezig. Dan ook begroeten we het eerste hengstveulen hier voor de jury. Catalogus nummer 2. Amor van de Ridderdiek. En die stamt af van Bartele 472 van vaderszijde. En de moeder Tessa van Tjerkgaast, een sterdochter van Andries 415. Fokkereigenaar A. Duivelettinga in Hartwerd. Kort geleden nog gehuldigd als fokkers van het jaar bij fokvereniging Het Frieske Hinder op dezezelfde fraaie locatie hier in Harig.
Nogmaals een vriendelijk verzoek aan eigenaren, inzenders bij deze beide veulenbanen om vooral ervoor te zorgen dat de jury mooi aan ingesloten door kan beoordelen. Zodat er voldoende klaar staat bij de heren ringmeesters. Waarbij onze ringmeester Pieter Landheer op dit moment even peddelt tussen ring 1 en ring 2. Hengstveulen nummer 1 voor de jury, Benny van Wolsum van de hengst Hessel 480. De moeder Douwina SG een kroondubbelaanmerrie van Johannes. Fokkeneigenaar Pietie van den Berg uit Slappeterp. En dan kijk ik over mijn schouder naar nummer 29. Annabel van Prijs. En die is te koop zelfs. Die stamt af van Hilbrand 525 uit een stermerrie genaamd Victoria JL. De vader is verder van Horp. Een veulenboekhengst. En die is van Thomas Prijs in Kevelaar.
Bij de Merrieveulens, catalogus nummer 27, Anna Marieke van de Ridderdiek. De vader is Kanne 534, de AAA stamboekhengst. Moeder Silke van de Ridderdiek, AAA modeldochter van Eibert 419, voorkeur-eigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartput. Bij de Hengstveulenscatalogus nummer 3, Binse AS. De vader is Matthijs 504, Sport Elite AAA. En de moeder Brenda IB, een sterdochter van Tjalke 397, voorkeur-eigenaren Angela de Groot en Sonja de Ruiter in Nijbeets.
Bij de Merrieveulens 33 voor de jury, Brechtje HSL. De vader is Hilbrand, 525. Moeder Aafke HSL, een sterdochter. Van Epke, 474. Fokkereigenaar Hardeman Slemmer in Ederveen. En bij de Hengstveulens catalogus nummer 6, Arie van de Egberdinehoeve. De vader is Kees, 531. Triple A stamboekhengst van de Nieuwe Heuvel te Lunteren. En de moeder is Madame S.W., sterdochter van Omer 493. Fokkereigenares Suzanne Wind in Nijenveen. Hengstveulen nummer 5, daar wachten we eigenlijk nog op. Het is de laatste van die betreffende groep. Dus een vriendelijk verzoek aan de heer Peters uit Hogeloon om deze snel naar de vooropstelling te brengen. Catalogus nummer 5. Catalogus nummer 30 bij de Merrieveulens, Bertina van der Marrewiek. De vader is Gosse 526, Triple A stamboekhengst. Moeder Jolina van der Marrewiek, een sterdochter van Johannes 484, sportelite Triple A. Fokkereigenaar K.E. Bauma in Dragster Compagnie.
Bedenksveulerscatalogus nummer 4, Boefke uit de Westereen. De vader is Kees 531, de triple stamboekhengst. En de moeder is sterdochter Marieke uit de Westereen van Tiede 501. Voorkeur-eigenaar AFPW Kamminga in de Westereen. Ja, toch altijd weer een genot om die veulens rond te zien gaan. Veel kwaliteit vandaag natuurlijk in de baan, getuigt het feit dat het allemaal eerste premieveulens zijn die op de diverse fokdagen door heel het land en soms zelfs daarbuiten zijn toegekend. Ja, en dan is toch ook veelal de vorm van de dag bepalend en wordt het heel nieuwsgierig om eens te kijken wie van deze jaargang veulens vanmiddag beslag weet te leggen op een kampioenschap. Altijd weer spannend voor de fokkers en eigenaren. De Merrie-Veulens-catalogus nummer 31, Berber van de Zonnebloem. De vader is opnieuw Kees 531. De moeder Lente van de Zonnebloem, een sterdochter van Uldrik 457. Fokker-eigenaar A. Hofkamp in Terwispel.
gaan we naar de eerste plaatsing bij de hengstveulens. De voorlopige volgorde 6, 2, 1, 4 en 3. Ik herhaal 6, 2, 1, 4, 3. En dan mist u natuurlijk in deze groep nog 5 en 7, maar die gaan naar de volgende groep. Dus 5 en 7 die gaan naar de volgende groep, in dit geval 1b. Nummer 1, die mag naar de koppositie lopen. En dan lopen ze dus nu op catalogusvolgorde. En dan gaat straks mevrouw Annemiek Elzinga de groep even met u bespreken. Goed, gaan we beginnen met nummer 3. Die mag hier op gaan stellen voor de jury. Laurens. En dan zet Harm van der Meulen, onze ringmeester, die invalt voor collega Rijn Hettinga, op de juiste volgorde. Dan gaan we over tot het bespreken en is het woord aan Annemiek Elzinga. Goedemorgen, welkom op dit prachtige evenement, de Centrale Keuring. Vandaag heb ik de eer dat ik met Peter de Meulmeester en Frans Smits in de baan sta de hengstveulens te beoordelen. Hier volgt een korte toelichting. Nummer 3. Een veulen met veel front zal wel lang gelijnder mogen zijn, correcte kruisligging. In de draf heeft het veulen veel houding en voldoende kracht. Nummer 4 is een veulen met een lange verticale hals, iets gerekt middenstuk, een correcte kruisligging. In de stap blijft het wat kwetsbaar, maar een hele ruime draf en veel houding. Nummer 2, een lang gelijnd veulen met een sprekend hoofd, goede halsvorm, correcte bovenlijn en een goede kruisligging. De beweging is correct, maar mag wat meer lichaamsgebruik tonen. Nummer 1 en 6 zijn op catalogusvolgorde en deze worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie.
En uiteraard worden die beide kopnummers vanmiddag tijdens de kampioenskeuring nader toegelicht. Zo, dit is de eerste opstelling. Uiteraard allemaal van harte proficiat en hou goed voor ogen dat het al bijzonder eervol is om hier als fokker-eigenaar met een Veulen deel te nemen aan deze centrale keuring. Toch wel de etalage van de fokkerij, ieder jaar weer een prachtige afsluiting van het keuringsseizoen. En dan mogen de deelnemers aan rubriek 1b zich alvast melden in de vooropstelling, zodat we mooi vlot door kunnen gaan. Bent u wat later gearriveerd, uiteraard bijzonder welkom. We zijn om 8:30 exact begonnen met de merrie- en hengstveulens. En waarvan we dus de eerste groep hengstveulens nu al hebben gehad. En gaan we door met 1b. Bij de merrieveulens op dit moment de presentatie van 34. Alma van stal Franke. De vader is Boet, 516, sport triple A. En de moeder Tjetske, een sterdochter van Maaien, 440. Fokker R.J. Franke in Deurningen en in eigendom bij H&F van Rossum in Marenkessel. Catalogus nummer 32 bij de merrieveulens Antje van de Ridderdiek. De vader is Herre 524. De triple A stamboekhengst. En de moeder is Ilse van de Ridderdiek. Sterdochter van Alwin 469. Fokkereigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd.
Bij de hengstveulens catalogus nummer 5, overgeheveld dus naar rubriek 1b, Siebrand, Siebrand Vlantje P, de vader is Hilbrand 525, sport AAA. De moeder Vlantje Kwantje P, fokkereigenaar J. Peters in Hoge Loon. Bij de hengstveulens zijn we toe aan catalogus nummer 12, Eike van Waadzicht. En die is van Kees 531. De moeder Wende van Waadzicht. Een sterdochter van Tonjes 459, fokkereigenaar FN Wolfswinkel op Vlieland.
Wij gaan over naar het bespreken van de eerste groep Merrie Veulens hier. En ik geef het woord met alle genoegen aan de woordvoerder van de jury, in dit geval mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel Henk. Onze eerste groep Merrie Veulens, centrale keuring 2024. Misschien een beetje regen, maar de paarden laten zich buiten natuurlijk prachtig zien. En dat heeft deze groep vandaag ook aan ons laten zien. Allemaal goede bewegers, allemaal duidelijke eerste premieveulens. En dan moeten wij ze toch op een rijtje zetten. We beginnen met de catalogus nummer 27. Een veulen met een voldoende sprekend hoofd, een goede halsvorm. Bovenlijn zouden we graag een fractie sterker willen zien. De takt in de stap was goed, zou erin net wat meer ruimte mogen hebben. En in de draf zouden we net wat meer draging op het achterbeen willen zien. Maar een mooi rastypisch veulen, catalogus nummer 27. Dan vervolgen we met catalogus nummer 28. Een veulen met een sprekend hoofd. Misschien een iets wat zware hals. Een voldoende bovenlijn. Een mooie schuine schouder. Kruis zou misschien net iets minder hellend mogen zijn. Een fijn en droog beenwerk, wel iets recht in het achterbeen. De stap heel actief, maar zou er wat meer ruimte vanuit de schouder mogen pakken. De draf zouden we graag wat meer ruimte in het voorbeen willen zien, maar wel veel souplesse. Catalogus nummer 28. Vervolgen we met catalogus nummer 32. Een sterk gebouwd veulen met een mooi front. Iets wat zware hoofd-halsverbinding. De romprichting zouden we graag iets minder neerwaarts willen zien. We zagen een goede kruisligging en lengte. De stap zou daarin wat meer ruimte mogen tonen. Draf een erg goed achterbeen, zou wat meer over de rug mogen lopen. Catalogus nummer 32. En met de catalogus nummer 29 hebben we een hoogbenig veulen. Een veulen met een mooie halsvorm en een goede bovenlijn. Achterbeen is iets wat gehoekt. De stap was voldoende taktmatig, zou wat meer ruimte mogen laten zien. Een ruime draf met een mooie houding en veel tact. Dat was catalogus nummer 29. Met catalogus nummer 34 ook een luxe merrieveulen in de baan met een sprekend hoofd. De aansluiting op de ruglendende zouden we graag iets sterker willen zien. Een veulen wat opvallend makkelijk stapte met mooi gebruik van het voorbeen. In de draf zagen we veel buiging in het achterbeen en veel afdruk. Dat was catalogus nummer 34. En met de catalogus nummer 33 hebben we een veulen in de baan wat een mooi front laat zien. Een hele positieve romprichting en een goede bovenlijn. Ook het kruisligging waren wij over te spreken. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf zagen we schakelend vermogen, vandaar deze plaatsing van catalogus nummer 33. En catalogus nummer 30 en 31 hebben wij op catalogusvolgorde binnen laten komen. En die zien wij graag terug in de kampioensring. Dank jullie wel. Dank je wel, Jolanda Slootjes, voor je duidelijke uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze eerste groep. Merrie Veulens, 30-31 dus, vanmiddag terug in de kampioenskeuring en worden daar uiteraard dan ook nog even toegelicht. Veel kwaliteit in deze groep ook. Verschillen uitermate klein. En dat geeft het niveau van deze veulenkeuring, deze eerste groep Merrie Veulens, in elk geval zeer duidelijk aan. Verwachten we aansluitend hier natuurlijk de volgende groep, 2B. En dan gaan we op de rechterhand rondstappen en richting de uitgang en zien we de beide kopnummers dus vanmiddag terug.
zijn we bij de hengstveulens intussen toe aan catalogus nummer 9. Andries van het Roekeneest van de hengst Hade, Herre 524, stamboek AAA. Moeder Marianne van de Oude Wei. De veulenboekmerrie van Marcus 491. Fokkeneigenaar Johannes de Vries in Broeksterwoud. En die maakt uiteraard kans straks, als het meezit, op de verkiezing van het beste veulen uit de stamboekmoeder. En dat gaan we in de loop van de dag natuurlijk ook beleven met elkaar. Catalogus nummer 10, volgende hengstveulen. Bouke van de Stoeken. De vader is Alwin 469. Sport AAA en preferent. De moeder Reisa RM, een sterdochter van Jasper 366. Fokkeneigenaar Stoeterij de Stoeken in Warten. En bij de merrieveulens 37 Britten van de Hornezaten. Vader Herre 524, de moeder Venate van Hornezaten, een sterdochter van Norbert 444, fokkeneigenaar El de Boer in Stiens.
Catalogus nummer 14, Bart van Stal Schaefer. En die is van Boet 516, sport AAA. Moeder Liefke van Groos-Bolting, een sterdochter van de preferente sporthengst Alwin 469. Fokker-eigenaar J. Schaefer in Lienden. Merrieveulen catalogus nummer 41, Alberta Gerritje Z. De vader is Tierde 501, sport AAA hengst. En de moeder Hanna van Klein Weulink, een sterdochter van Omer 493. Fokker-eigenaar A.K. Zwiers in Wateren.
bij de Hengstveulenscatalogus nummer 13 aan de beurt. Bertus van de Hoge Geest. Vader Hilbrand 525, sport triple A. Moeder Antje van de Hoge Geest, een sterdochter van Tonjes 459. Fokkereigenaar MC Bakker Schoon, de Akersloot. Catalogus nummer 39 bij de Merrieveulens Anke SH. Van de Hengst Waander 512, stamboek triple A. Moeder Dirkje DMV, een sterdochter van Marcus 491. Fokkereigenaar Sigrid Haagsma in Oud-Woude. En deze Anke SH is eventueel te koop.
Bij de Hengstveulens missen we nog nummer 8 van de A. Hofkamp in Terwispel. Bo van de Zonnebloem. Wel of niet aanwezig? Graag even melden bij Harm van der Meulen. Nummer 8, Bo van de Zonnebloem. En bij de Hengstveulens intussen opgesteld voor de jury, catalogus nummer 7, Auke M.J.H. De vader is Faust 523. Een moeder Anke van de Slingerberghoeve, een sterdochter van Gjalt 426. Fokkereigenaar M.J. Heuker in 1. Bij de Merriveulens zijn we toe aan catalogus nummer 35, Biene van Waatzicht. Van vaderskant van Herre 524. Moeder Kira van Boskzicht, Kroon, Sport, Preferent, A. Fokkereigenaar F.N. Wolfswinkel op Vlieland. Kijken we ook even vooruit naar morgen. Beginnen we iets later, om 9:20, met de eerste rubriek 3-jarige stermerries. Van in totaal 5 rubrieken. Op het achterterrein de dressuurbaan met de finale van de Friso Florian bokaal voor 4-jarige merries en hengsten. Voor hengsten en ruinen van 5 jaar. En 6-jarige merries en hengsten eveneens. Dan hebben we het sportmatinee morgenmiddag vanaf 3 uur. Met tuigen, prijsuitreikingen, een clinic van Corrie Rabe. Aangeboden door de Friso Zadels in verband met het 30-jarig bestaan van dat bedrijf. Een showrubriek met Young Riders. En een showrubriek Kuur op muziek, Married at First Dance.
En uiteraard zo rond de klok van 6 uur de prijs der besten regionaal. En dat is natuurlijk weer een tuigrubriek. Heel aantrekkelijk dus een sportmatinee vanaf 3 uur morgenmiddag tot een uur of 6. En 's morgens dus diverse keuringsrubrieken. En natuurlijk zaterdag werken we dan toe naar het hoogtepunt, de kampioenskeuring. Waarbij de opvolger van Berber bekend gaat worden. Bij de hengstveulens, catalogus nummer 206, bijzonder van de Arebo-hoeve. De vader is Jimte 533, stamboek AAA. Moeder Sakira van de Keizershof, een sterdochter van Velle 422. Fokkereigenaar Rijn Arends in Bijlen. Anna Maria van de Annehoeve van Tierde 501, sport AAA, moeder Pauline D, ster AA van Norbert 444, fokkereigenaar J.A.M. de Wit in Heemskerk. Hengstveulen nummer 8, Bo van de Zonnebloem, vader Alwin 469, 57, fokkereigenaar A. Hofkamp in Ter Wispel.
Hengst Veulens, rubriek 1b, voorlopige volgorde 5, 206, 13, 12, 8, 9, 14, 7 en 10. Ik herhaal 5, 206, 13, 12, 8, 9, 14, 7 en 10. Goed, de jury is eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel. Rubriek 2 was een grote groep hengstveulens. Nummer 10 is een langgelijnd veulen. Het hoofd zien we graag wat sprekender, goede kruisligging. Maar vandaag zien we graag wat meer tact in de beweging. Maar wel voldoende ruimte. Nummer 7 is een langgelijnd hoogbenig veulen. Hoofd zien we graag wat sprekender, een correcte bouw. Vandaag zien we hem graag wat overtuigender in de beweging. Nummer 14 is een modern gebouwd veulen, correcte bovenlijn, voldoende lengte in het kruis. De stap heeft voldoende tact, maar is hij iets gehaast. Heeft een lichtvoetige draf, maar we zien graag wat meer oprichting. Nummer 9 is een rassig veulen met een sprekend hoofd, hoogbenig. Middenstuk zien we graag wat sterker. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft het veulen veel houding. En souplesse mag achter iets meer doortreden. Nummer 8 is een goed ontwikkeld veulen met een verticale hals. Kruis- en lendenaansluiting zien we graag wat sterker.
stap mag meer ruimte tonen. In de draf heeft het veulen veel houding en voldoende ruimte. Nummer 12 is een rassig veulen met een verticale hals, correcte bovenlijn, een vlotte stap, maar mag wat meer ruimte tonen. De draf heeft heel veel ruimte en schoudervrijheid, maar mag achter meer doortreden. Nummer 13 is een sterk gebouwd veulen met een wat zware hoofd-halsverbinding, positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim en heeft een ruime, lichtvoetige draf. Nummer 5 en 206 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring en daar ook toegelicht. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Dankjewel Annemiek Helzinga voor je commentaar bij deze groep hengstveulens. En zoals gezegd, 5 en 206, die zien we later vandaag terug in de kampioenskeuring. En terwijl ons bestuurslid Evert Visser samen met onze lindenvrouw Rita Rijnga alle deelnemers en paarden en veulens van een fraaie rozet heeft voorzien, gaan ze in stap rond richting de uitgang en maken we ons op voor de volgende groep. Uiteraard ook welkom aan onze standhouders hier aanwezig op het terrein. Ik zou zeggen, hebt u tijd, kijk daar ook eventjes. Zij bepalen mee de sfeer hier, die de komende dagen hopelijk toch met wat warmere omstandigheden te maken krijgt wellicht. Geef ik alvast even de volgorde bij de volgende groep. Merrie Veulens die binnen gaat komen. 35, 39, 37, 40 en 41. Ik herhaal ze voor u. 35, 39, 37, 40 en 41. En onderwijl begeeft de jury zich naar het middenterrein om die groep als geheel nog eens even te aanschouwen. Wellicht dat er nog een mutatie plaatsvindt in de voorlopige volgorde. Dat wachten we met elkaar natuurlijk even af. En dan gaan we natuurlijk zo dadelijk van de woordvoerder in dit geval, de dame in het gezelschap, Jolanda Slootjes, horen hoe het staat met de kwaliteit in deze groep Merrie Veulens.
Deelnemers aan rubriek 2C, de laatste groep merrieveulens, die kunnen zich alvast melden in de vooropstelling. We gaan over naar het bespreken van deze groep merrieveulens. Het woord is aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Onze tweede groep merrieveulens in aantal wat minder. We hebben als eerste voor ons catalogus nummer 41. Een luxe veulen, hoogbenig en langgelijnd. De halsvorm zouden we graag iets meer ontwikkeld willen zien. Een veulen ook met een goede bovenlijn. Fijn beenwerk, zouden we erin wat stabiliteit willen zien. De stap hebben we wat langer nagekeken. Waar komen daarin wat taktverschil tegen? In de draf misten we wat souplesse en draging van het achterbeen. Dus met name in verband met de beweging vandaag deze plaatsing, nummer 41. Dan hebben we catalogus nummer 40. Gezien de leeftijd zouden we graag iets meer ontwikkeling willen zien. En een wat sprekender hoofd zou het veulen niet meer staan. Het veulen is in iets wat neerwaarts gebouwd. Wel een goede bovenlijn. Kwaliteit van het beenwerk is goed. Een taktmatige stap waarin wat meer ruimte getoond mag worden. En een draf met houding, maar ook daarin wat meer ruimte. Catalogus nummer 40. Dan komen we bij catalogus nummer 37. Bij dit veulen zouden we graag een wat sprekender hoofd willen zien en ook de hoofd-halsverbinding zou wat lichter mogen. Een goed geplaatste lange schouder en een goede bovenlijn. Veulen is lang gekoot. De stap is wat gehaast, maar wel voldoende taktmatig. In de draf zagen we voldoende ruimte en zweefvermogen, maar zouden we graag wat meer souplesse willen zien. Dan vervolgen we met catalogus nummer 39. Hoofd is voldoende sprekend, maar wel iets lang. Ook een wat zware hals. Kruisligging is opvallend positief. Romprichting is iets wat neerwaarts. Beenstanden zijn goed, ook van kwaliteit voldoende. De stap is actief en voldoende ruim. In de draf misten wij eigenlijk het dragend achterbeen en ook het schakelend vermogen. De plaatsing van catalogus nummer 39 is de tweede plaats vandaag, maar we gaan hem in verband met de draf niet uitnodigen voor de kampioensring. En catalogus nummer 35 zien we inderdaad graag vanmiddag terug in de kampioensring. Dankjewel. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing bij deze groep merrieveulens. Zoals gezegd, 35 en 39 zien we dus vanmiddag terug voor de kampioenskeuring. De rozetten zijn aangehangen en op aanwijzing van onze ringmeester Pieter Landheer gaan ze in stap op de rechterhand richting de uitgang en bepalen wij ons weer hier bij de hengstveulens. En mag ik nogmaals voor wat betreft merrieveulens de volgende groep, rubriek 2C, uitnodigen om richting de vooropstelling te komen. Dat was presentatie van nummer 15, Bas van Prijs. De Hilbrand keer Johannes van Thomas Prijs in Kevelaar. Rubriek 1C, hengstveulens. Vanaf pagina 50 van uw catalogus.
Hengstveulen nummer 17, Blinder van de Unia Zaten. De vader is Johannes 484, Sportelite Triple A. Moeder Eke van de Mietweg, Ster Sport Dubbel A. Moedersvader Maurits 437, Fokkereigenaar Aleida Elzinga in E. En bij de Merriweulens nummer 42, Ayana vom Krinneshof, vader Waander 512, Triple A stamboek. Moeder Maaike P. Ster met een A. Moedersvader Maurits 437, fokkereigenaar Manuela Jansen in Kranenburg. Hengstveulen nummer 16, Alex van Joremerlene. Vader is Herre 524, Triple A stamboek Hengst. Uit de Kroon Dubbel A Mary Marta H. En die is weer van Torben 466. Fokker-eigenaar Roel van de Hoek in Cubaert.
44, Berlioz van Laurena. Een jonge Hilbrand 525 uit Nienke Frietsen van Ravenswoud. Ster, preferent en prestatie. Moedersvader Beert 411. Fokkereigenaar dressuur en menstal Laurena in Alphen. Hengstveulen catalogus nummer 20, Astron van Auroen. De vader is Kanne 534, triple A stamboek hengst. Moeder Savannah Stella van Aurum, ster sport dubbel A, moedersvader Norbert 444. Fokkereigenaar Ursi Ali in Ober-Saxen. Nummer 47, Merriveulen Emi KDG. Vader Johannes 484, moeder Heitske van de Weideblik, sterdochter van Hette 481. Fokkereigenaar J. de Goede in Wander.
Chapeau van de Waalhoeve. Nummer 18 van de Hengstveulens. De vader is Hilbrand 525. Moeder Merle van de Waalhoeve. Fokkereigenaar M. Hendricks van Warbij in Zullichem. ...46 Andel R. De vader is Gosse 526. Moeder Leni van Oostenburg, ster preferent. Moedersvader Duitse 24. Fokkereigenaar R. de Jong in Oude Horne.
21, hengstvoerder Chris A.J. Vader Kanne 534. Moeder Marit ter dubbela. Moedersvader Velle 422. Fokkereigenaar A. Jeltsma in Tijnje. ...43, Carmen van de Benninger. De vader is Kees 531, moeder Lopke van Veeltzicht. Moedersvader Tjalle 454, fokkereigenaar C.A. de Boer in Zwaagdijk.
19, Bo uit de Wieden. De vader is Alger 522, moeder Maria S.W., voorkrijgenaar Jegaal en P. Wildeboer in Wanneperveen. Bo uit de Wieden. Catalogus nummer 19. Bij de Merriveulens aandacht voor catalogus nummer 45, Aniek van der Ridderdiek. De vader is Alwin 469, moeder Laura van het Midden, Grazen Kroon, AAA Merrie. Moedersvader Tiemen 503, wokkereigenares mevrouw Duivel-Lettinga in Hardert.
Rubriek 1c, voorlopige volgorde hengstveulens 16, 19, 15, 20, 21, 17 en 18. Herhaal ze voor u 16, 19, 15, 20, 21, 17 en 18. We gaan over naar het bespreken van deze groep hengstveulens. En het woord is met alle genoegen aan Annemiek Elzinga. Dankjewel. Nummer 18 is een moderne veulen met een sterke bovenlijn, positieve kruisligging. De stap blijft wat kwetsbaar, de draf is voldoende ruim, maar mag meer oprichting tonen. Nummer 17 is een rassig veulen met een sprekend hoofd. Bovenlijn zien we graag wat sterker, voldoende kruisligging. De beweging is voldoende ruim, maar blijft wat gehaast. Nummer 21 is een veulen met een aansprekende voorhand, lange hals die verticaal gesteld is, hoogbenig, goede kruisligging. De stap is voldoende ruim, maar mag meer buiging in het achterbeen hebben. De draf is voldoende ruim, maar mag meer oprichting tonen. Nummer 20 is een correct gebouwd veulen. Hoofd zien we graag wat sprekender. Goede halsvorm. De stap is actief, maar mag meer ruimte tonen. De draf is met veel afdruk en houding. Nummer 15 is een veulen met een sprekend hoofd, voldoende ras, sterke bovenlijn, positieve kruisligging, hard en fijn beenwerk. De stap is voldoende ruim. De draf was die wat onstuimig, maar voldoende houding en lichtvoetig. Nummer 16 en 19 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Goed.
En ondertussen is ons bestuurslid Evert Visser samen met onze lintenvrouw mevrouw Rijenga druk doen om de ererozetten aan te gespen. En gaat ook deze groep zo dadelijk op de rechterhand richting de uitgang. En dan gaan we hier zo dadelijk door met rubriek 1D. Vanaf pagina 52. De nummers 22 tot en met 26. En zoals gemeld, de beide kopnummers zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap. Eigenaren van Twenter Merrien, houdt u er rekening mee dat u na deze groep merrieveulens zo dadelijk hier aan de beurt bent. En de Entermerrien, die zien we straks, nadat de laatste groep hengstveulens is beoordeeld, graag in de betreffende ring. Gaan we hier bij de merrieveulens naar de voorlopige plaatsing uit rubriek 2C. 46, 48, 47, 45, 43, 42 en tenslotte 44. Herhaal ze voor u: 46, 48, 47, 45, 43, 42 en 44.
Goed, we maken ons op voor het bespreken van deze groep veulens. En dan geef ik met alle genoegen het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel Henk. We hebben onze laatste groep merrieveulens alweer in de baan. En we beginnen met de catalogus nummer 44. 44 zouden we graag iets meer ontwikkeld willen zien, met name in de spierontwikkeling. Het is wel een hoogbenig en luxe veulen. Aansluiting ruglendenen zou iets sterker mogen. Een mooi droog beenwerk. De stap, veel tact, maar zouden daarin graag wat meer voorbeenlengte of meer het voorbeen uit willen zien leggen. De draf had voldoende ruimte en afdruk, maar zou daarin een wat meer dragend achterbeen mogen tonen. Vandaar deze plaats voor catalogus nummer 44. En met catalogus nummer 42 hebben we een veulen in de baan met een sprekend hoofd, een lange hals. De schouders zouden we graag iets minder steil willen zien. Wel een heel goed kruis qua ligging en qua lengte en iets wat strak op de lendenen. Goede kwaliteit van het beenwerk, lang gekoot. De stap zagen we tact, maar we zouden daarin graag wat meer buiging, met name in het achterbeen willen zien. Achterbeen was ook wat rechtgesteld. De draf bleef wat in een hoog ritme en zou daarin ook wat meer schakelend vermogen mogen laten zien. Catalogus nummer 42. En die wordt gevolgd door catalogus nummer 43. Een veulen met een luxe uitstraling, hoogbenig, evenredig gebouwd veulen met een goede bovenlijn. De romprichting zou wel iets meer horizontaal mogen. Het veulen is wat week gekoot, maar wel goede kwaliteit van het beenwerk. Veulen toonde een ruime stap, zou erin nog net wat meer buiging mogen tonen. En de draf toonde souplesse, zou daarin net wat meer mogen schakelen. Catalogus nummer 43. Catalogus nummer 45, op stand een mooi front met een voldoende sprekend hoofd, een goede halsvorm. We zouden graag net wat meer voorbeenlengte willen zien bij het veulen, maar wel een positieve kruisligging en lengte. Kwaliteit van het beenwerk is goed. De stap daarin zouden we graag wat meer schoudervrijheid willen zien. En de draf toonde veel front, zou erin wat meer ruimte mogen zien, bleef wat in een hoger ritme. Dan volgen we met catalogus nummer 47. Een veulen met een mooi hoofd, rastypisch, goed front. Zou ook wat meer voorbeenlengte mogen hebben en een wat sterkere bovenlijn. Kwaliteit van het beenwerk is goed. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. De stap is taktmatig. De draf zagen we ruimte en schakelend vermogen en houding. Vandaar deze plaatsing voor catalogus nummer 47. En dan hebben we op catalogus volgorde nummer 46 en 48, welke beide worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dank jullie wel. Gaan we hier zo dadelijk door met de entermerries. 8 in getal en die kunnen zich wat ons betreft gereed maken en richting vooropstelling komen. En uiteraard zien we dan vanmiddag bij dat kampioenschap voor die veulens, bij de merries althans, deze 46 en 48 tweemaal van Gossen terug.
De intermerries zijn aan de beurt. De catalogusnummers 49 tot en met 56. Pagina 4 en 65. Hier voor de jury bij de Hengstveulens nummer 25. Broers van Swiens. De vader is Herre 524, moeder Annabel van Merenstaten, moedersvader Jasper, fokkereigenaar Henk Ebbingen in Wommels. Even een correctie op een aankondiging van mijn excuus. We zijn toe aan de Twentermerries. Van pagina 68 af, rubriek 4a. ...57 tot en met 63. Nogmaals, excuus betreft dus 57 tot en met 63. Even een kleine misvatting. ...24 Chopin van de Windhoeve. En die is van vader Friso 518. En de moeder is Maaie Blomke van Wetterzicht. Moedersvader Tieme 503. Fokkereigenaar Boudelot Hermans en Anne Wind in Oosterzee.
Bij de Veulens 26, Benjamin van der Ridderdiek. De vader is Kanne 534, Trippela. Moeder Amalia Jerry B., sterdochter van Beert 411. Fokkereigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd. En bij de Twenter Merrien staat opgesteld 58 Vajinte uit de Westereen. En die is van Teun 505. De moeder is Boukje Gerlinda K., sterpreferente dochter van de hengst Leffert 306. Fokkereigenaar AFPW Kamminga in de Westereen. De 22
Alco van Wolsum. De vader is Alger 522. Moeder Yveske van de Brink, een sportdochter. Een stamboek sportdochter van Hessel 480. Fokker-eigenares Pietie van den Berg in Slappeterp. Mogelijk zelfs in de race voor de titel straks. Beste veulen uit een stamboek moeder. Deze Alco van Wolsum, nummer 22. Gaan wij naar het volgende Twenter. Met het team van de Mersken. Catalogus nummer 60. Forstin SR. De vader is Johannes 484, Sport Elite AAA. Moeder Dagmar SR, een sterdochter van Maurits 441. Fokker, eigenaar Sjoerd Ruiter in Nijbeets.
laatste groep hengstveulens, de volgorde voorlopig 22, 24, 25, 26, 23. Ik herhaal 22, 24, 25, 26 en 23. En dan kunnen de intermerriën zich gereed maken om hier aansluitend in deze merrieveulenring beoordeeld te worden. Wintermerrie 59, Tanja Tekla van de Arebo-hoeve. De vader is Ulbron 502, Sport AAA. De moeder Tekla van de Arebo-hoeve, een sterdochter van Epke 474. Fokker Rijn Arends in Bijlen en de eigenaren zijn Renske Engelsma en Tom Finnema. Gaan we naar de bespreking van de laatste groep hengstveulens. En er is zo dadelijk het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel. In de laatste rubriek hengstveulens nummer 23, een rassig veulen met een sprekend hoofd, schuine schouderligging, sterke lendenen, mag wat meer rust vinden in de beweging, blijft hierin wat gehaast. Nummer 26 is een jeugdig veulen met een sprekend hoofd, verticale hals, bovenlijn zien we graag wat sterker. De stap is correct, de draf is lichtvoetig met een goede houding, maar we zouden graag meer het achterbeen doorgetreden zien. Nummer 25 is een stoerveulen met een verticale hals, lang gelijnd, staat goed in het rastype, de stap is vlot en heeft voldoende ruimte. De draf heeft voldoende ruimte, maar mag meer oprichting tonen. Nummer 22 en nummer 24 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Dankjewel, Annemiek Elzinga, voor je toelichting bij deze laatste groep hengstveulens. De twee kopveulens zien we dus vanmiddag terug. En dan kunnen de intermerriën zich gereed maken om hier in dezezelfde ring hun optreden ten beste te geven. En die intermerrie betreft de catalogus 49 tot en met 56.
De intermerrie kunnen zich melden. Ring 1. En prachtig op tijd, 11:55 en dat is het exact. Dus wat ons betreft kunnen ze binnenkomen. Voor het aanwijzen van het beste veulen, CQ kampioenschap van beste hengstveulen uit een stamboekmoeder, zijn geselecteerd door de jury de nummers 19 en 24. Ik herhaal ook voor het secretariaat even, 19 en 24 zijn dus veulens uit de stamboekmoeder die we vanmiddag terugzien in de finale. Bij de Twenters, catalogus nummer 61, Trace H. De vader is Johannes 484, moeder Jente Tooske H., een sterdochter van Jesse 435, Fokker H. Hoekstra Santema in Meppel, in eigendom bij J. de Goede in Warder. Eerste enter voor de jury, catalogus nummer 51, Wifi van de Arebo-hoeve. En die is van de hengst Ulbron 502, de Sport AAA hengst. Uit de stermerrie Hieke van de Arebo-hoeve. Moedersvader Johannes 484, Fokker R. Arends in Bijlen. En in eigendom bij Hamidreza Allah Bebandian in Dubai.
Rubriek 4a, de Twenters op dit ogenblik. Voor de jury 62, Toeke Dame VDW. Die stamt af van vaderskant van Wander 512, stamboek AAA. Moeder Trace D, een stamboekmerrie van Jasper 366. Fokker-eigenaren OL en MC van der Weijde en AM van der Weijde te Nijenveen. Bij de enters 56 en we wachten nog op een aantal enters die kunnen meteen komen naar de vooropstelling. Intussen dus 56, Wieke van Kippenburg. De vader is Tiemen 503, Sport Elite AAA. Moeder Dieke van de Polderhoeve, een sterdochter van Marcus 491. Fokker-eigenaar Hendrik Eppinga in Oude Meerdem. Ik beluister hier en daar een beschaafd applausje. Dat is uiteraard van harte toegestaan, dames en heren. Als u aanleiding ziet om te applaudisseren, geen enkel probleem. Ik zou zeggen, ga gerust uw gang.
57, Twentermerrie 57 met spoed naar de vooropstelling. Peetske van Fjildhuizen. ...63 bij de Twenters voor de jury, Tanja van der Ridderdiek. En die is van de Hengst Ulbron 502. Moeder Vardouw van der Ridderdiek, Kroonmerrie met een AAA-status. Moedersvader Epke 474. Fokkereigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartput. 63. En bij de Entermerrien 53 Wende FE. De vader is Schossen 526. Moeder Drea van de Olde met de Moorten. Een sterdochter van de Hengst Hessel 480. Fokker Rinske Engelsma in Oude Meerdum en in eigendom bij Muschoot in Dentergem.
eerste groep Twentermerrien. Schrijft u maar mee. 61, 63, 62, 58, 59 en 60. Ik herhaal. 61, 63, 62, 58, 59 en tenslotte 60. En de tweede groep kan zich melden in de vooropstelling. Bij de enters wachten we nog op 52, 54 en 55. 52, 54 en 55. Graag met spoed naar de vooropstelling bij de enters. Goed. Voor de jury bij de enters 50. Wietske is van vader Johannes 484. Moeder is een sterdochter van Norbert, genaamd Nana. Fokker H.S. van der Linden in Brakel en in eigendom bij Cor en Nel Beentjes in Heilo. En dan ga ik zo langzamerhand in de richting van Jolanda Slootjes, waarvan ik aanneem dat ook zij de bespreking van deze eerste groep Twentermerrien voor haar rekening neemt. Samen dus met Piet Bergsma en Johan van der Velde verantwoordelijk voor de plaatsing in deze rubriek Twentermerrien. De jury is eruit. Ze gaan opstellen en dan beginnen we uiteraard de bespreking van achteraf. En het woord is zo dadelijk aan mevrouw Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En zo ga je van de merrieveulens naar de Twentermerries. En we beginnen met catalogus nummer 60. Een Twenter wat een mooi front toont, een goede halsvorm. Schouder waren we positief over en ook over de bovenlijn. Totaliteit zouden we graag iets meer voorbeenlengte willen zien, het kruis iets minder hellend. Het achterbeen is wat sabelbenig en de voorbeenstand zou wat correcter mogen. De takt in de stap wisselde vandaag wat. De draf zagen we wel een mooi gebruik van het voorbeen, maar zou erin wat meer mogen zitten. Maar met name in verband met de stap vandaag, deze plaatsing voor catalogus nummer 60.
Dan hebben we catalogus nummer 59, een Twenter met een mooie rasuitstraling. Zou iets wat meer neklengte mogen hebben. Een paard met een goede bovenlijn, schouderligging en kruisligging zijn positief. In de stap bleef ze wat wisselend. In de draf wel ruimte, maar zou erin wat meer zweefmoment mogen tonen. Vandaar de plaatsing van catalogus nummer 59. Catalogus nummer 58 is hoogbenig, zou iets wat meer halslengte mogen hebben, maar heeft een voldoende romprichting, ook een goede bovenlijn en een kruis met lengte. Paard heeft goede hoeven, goede kwaliteit van beenwerk. De stap is actief, voldoende taktmatig. En in de draf zagen we buiging in het achterbeen en afdruk. Zou er in net wat meer bergop mogen gaan en meer het voorbeen uit mogen leggen. Catalogus nummer 62, een Twenter met een voldoende sprekend hoofd, met een goede halsvorm. De romprichting zouden we graag iets minder neerwaarts willen zien, maar wel een goede bovenlijn en kruisligging. Paard is wat week gecoat. De stap zagen we souplesse en ruimte. En in de draf zagen we afdruk en lichaamsgebruik zou erin net iets meer tot dragen mogen komen. En dan hebben we catalogus nummer 61 en 63 op catalogusvolgorde en die zien we graag later terug voor het kampioenschap. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je mooie commentaar bij deze eerste groep Twenters. Voorlopig dus in catalogusvolgorde aan kop 61. Drees H. Jongen Johannes maal Jesse. En op dit moment op 1B geplaatst 63. Tanja van der Ridderdiek, de Ulbron, keer Epke. Trace H. dus van J. de Goede Inwarder en Tanja van der Ridderdiek van mevrouw Duiven-Lettinga. En die zien we vanmiddag dus terug in de kampioenskeuring en worden dan uiteraard ook nog besproken. Ik zou zeggen, dames en heren, uw applaus en waardering voor deze groep Twentermerrien. Zodat we toch zo langzamerhand een beetje in de stemming komen. Voor het kampioenschap wat dan straks na de pauze zijn beslag gaat krijgen. Tweede groep Twentermerrien kan zijn opwachting komen maken bij onze ringmeester Pieter Landheer. En onderwijl is collega Harm van der Meulen bezig om de laatste intermerrien aan de start te krijgen. Bij de enters op dit moment in de piste 55, Jara van ons plekje. De vader is Ulbron, 502. Moeder Kira van stal Sluisweg, een sterdochter van hengst Jisse, 433. Fokker en Moens in Aagt de Kerken. En in eigendom bij Kleven, Bissoksgaard. En Paul Alexandersen in Skierberg, Hestegaarden, Beek en Donk. Een hele mond vol, betekent kort gezegd in combinatie eigendom.
Volgende groep Twentermerries dus zo dadelijk aan de beurt. Te vinden op pagina 70 en 71. Het betreft de catalogus nummers 64 tot en met 69. Bij de Entermerrien voor de jury 49, Wemke van der Legegeen. Van de hengst Tierde 501, de moeder Hotske van der Legegeen. Ster dubbel A, moedersvader Rommert 498, fokkereigenaar Ties Fopma uit Gouw. En bij de Twentermerrien 66, Vaya van de Hoekse Hoeve, van de hengst Tiemen 503. Moeder Simmer RS van Top en Twel, een stamboekmerrie van Norbert 444. Fokkereigenaar SA en CE Herwijen in Nieuw-Beierland.
54, laatste te keuren, Entermerrie. Wijfie van de Arebo-hoeve. De vader is Beent 517. De moeder Wietske Kune van de Arebo-hoeve, een sterdochter van de hengst Hette 481. Fokker rijdt Arends in Bijlen en in eigendom bij Hamidreza Al-Bandian uit Dubai. En die is in deze klasse van de Entermerries met 2 paarden vertegenwoordigd. En dat zegt heel wat over het buitenlandse aandeel in deze centrale keuring. Kunnen we zo dadelijk de Entermerrien op tal plaatsen en dan is de activiteit voor wat betreft ring 1 voorlopig even ten einde. De Twenters zijn we nog druk bezig met de tweede groep. En voor de jury 69, Veronica Valentina. Vader Ulbron 502, moeder Danielle Alita, een kroon dubbele A-merrie van de hengst Vonger 478. Bokkeneigenaar Breeding Farm Snavelhof BV te Zuidwolde. De Entermerrien kunnen binnenkomen in de voorlopige volgorde. 49, 56, 53, 54, 50, 51 en 55. Ik herhaal. 49, 56,
53, 54, 50, 51 en tenslotte 55. En dan gaan we natuurlijk straks, als de plaatsing definitief is, opnieuw luisteren naar mevrouw Annemieke Elzinga voor het bespreken van deze groep Entermerien. Annemieke, aan jou het woord. Dankjewel. Dit was een kwaliteitsvolle rubriek Enters. Nummer 55 is een jeugdig enter. Hoofd zien we graag wat sprekender. Sterke bovenlijn, goede kruisligging. De stap is vlot en takmatig. De draf is voldoende ruim, maar mag meer oprichting tonen en blijft wat hoog in het ritme. Nummer 51 is een langgelijnd enter met een luxe opdruk, hoogbenig. Wat een steile schouderligging. De stap is voldoende takt, maar mag meer lichaamsgebruik tonen. De draf is voldoende ruim en heeft balans, maar blijft hierbij wat hoog in het kruis. Nummer 50 is een goed ontwikkeld enter. Het hoofd zien we graag wat sprekender, heeft hard beenwerk. De stap blijft wat gehaast. De draf is voldoende ruim, heeft een goed voorbeengebruik, maar mag achter wat meer doortreden. Nummer 54 is een rassig enter met een sprekend hoofd. Hoogbenig, in het kruis zien we graag wat meer lengte. Heeft een ruime stap, heeft een lichtvoetige draf met een goede balans, maar blijft hierbij wat hoog in het kruis. Nummer 53 is een hoogbenig enter met voldoende ras. Bovenlijn zien we graag wat sterker. De kruisligging is wat hellend. De stap is krachtig en ruim en heeft een hele ruime, krachtige draf. Nummer 49 en nummer 56 staan op catalogusvolgorde en worden uitgenodigd voor de kampioenskeuringen. Eigenaren gefeliciteerd en bedankt voor de presentatie. Dankjewel. Dankjewel Annemiek Elzinga voor je bespreking van deze groep Entermerien. Ja, sneu dat zo'n finale dan ontaardt in een fikse regenbui. Maar ja, daar kunnen we met elkaar niks aan veranderen. Het is zo. En de beide koppaarden, zoals gezegd, die zien we vanmiddag terug in de kampioenskeuring.
Bij de Twenters 68 in de ring. Tessa van der Marren. En die is van Hengst Team 503. De moeder, dynamieke dame, de sterdochter van Maurus 441. Fokker K. Sipma in Aalsum. En in eigendom bij stoeterij Galloper in Berkel en Rodenrijs. Voor de jury 67, Tienke van de Hornezaten. De vader is Tierde 501. Moeder Venna T. van Hornezaten. Moedersvader Norbert 444. Fokkereigenaar Luc de Boer in Stiens.
Voor de jury 64 Victoria SR. En die is van de Hengst Auwert 514. Moeder Imre SR, Ster Sporten Triple A. Moedersvader Menne 496. Fokkereigenaar J. Ruiter te Nijbeets.
65 staat opgesteld. Tamara van Oostenburg. De vader is Menne 496. De moeder Regina van Oostenburg. Moedersvader Tjalle 454. Fokker-eigenaar A. de Hoek in Drachter Compagnie.
Voorlopige volgorde bij de Twenters 68, 66, 65, 64, 67 en 69. Ik herhaal 68, 66, 65, 64, 67 en 69. En de enige aangegeven ruin die mag zich melden in de vooropstelling. De enige aangegeven sterruin die kan zich dus melden betreft catalogus nummer 70, Rijtse van het Rooske van de Rozema in Kootster-Tille. En terwijl de Twenter uit de tweede groep rondstappen, gaan wij afwachten of de jury nog tot een wijziging besluit. Zo niet, dan begeef ik mij naar de middencirkel om de microfoon te overhandigen voor het bespreken van deze groep aan Jolanda Slootjes. Jolanda, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Onze laatste groep Twentermerries alweer. En helaas valt het een beetje in het water, letterlijk. Als eerste hebben we voor ons staan catalogus nummer 69, waarbij we het hoofd graag wat edeler zouden willen zien. Het is wel een jeugdig Twenter met een goede halsvorm. Sterk gebouwd, wat strak op de lendenen, een voldoende kruisligging. De beenstand is voldoende, wel iets week gekoot. Stap zagen we veer en ruimte, zou erin nog wat meer buiging mogen tonen. In de draf misten we de afdruk. Vandaar de plaatsing van catalogus nummer 69 hier. Dan hebben we catalogus nummer 67 voor ons. Ook dit paard zou een iets edeler hoofd niet misstaan. De hals is wat horizontaal geplaatst. Een goede bovenlijn, iets meer voorbeenlengte zou niet misstaan. Paard heeft goede hoeven, droog beenwerk, iets sabelbenig. De stap zouden we graag wat ruimer willen zien. En de draf vertoonde wel buiging, maar bleef wat op de voorhand. Dat was catalogus nummer 67. Vervolgen we met catalogus nummer 64. Een paard wat net iets meer hals- en neklengte zou mogen hebben. Het is wel een hoogbenig Twenter. Een goede schouderligging. Kruis is voldoende lang, maar iets wat hellend. Paard heeft goede hoeven. De stap toont veel veer. In de draf zagen we buiging in de achterhand. Maar we zouden graag wat meer bergop willen zien. Vandaar de plaatsing van catalogus nummer 64. We vervolgen met catalogus nummer 65. Een lang gelijnd paard. Hoofd zou iets edeler mogen, maar wel met een goede halsvorm. Aansluiting rug-lendenen zou iets sterker mogen. We zagen een Twenter met goede hoeven. Een taktmatige stap met voldoende ruimte. In de draf zouden we graag wat meer balans willen zien en meer het voorbeen uit willen zien leggen. Dan vervolgen we met catalogus nummer 66. Een langgelijnd paard met een lichte hoofd-halsverbinding. Grootramig, iets gerekt in het middenstuk. Ook de romprichting zouden we graag iets horizontaler willen zien. Paard heeft een wat hellend kruis. Kwaliteit van het achterbeen is voldoende. Paard is wel wat week gekoot en het achterbeen is wat sabelbenig en de voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap blijft wat kort en mist wat schoudervrijheid en af en toe ook wat taktverlies. De draf daarentegen zagen we wel buiging, zou ook wat meer bergop mogen gaan.
Catalogus nummer 66 gaat niet mee naar de kampioensring. Dat geldt wel voor catalogus nummer 68. Proficiat. En daarmee kennen we dan het resultaat van deze groep, waarbij dus uiteindelijk 1 Twenter doorgaat naar de kampioenskeuring. In dit geval nummer 68. Die zien we dus straks terug. En dan hebben we nog zo dadelijk hier een sterruin te beoordelen. En mag u applaudisseren voor deze groep Twentermerrien die onder hele matige omstandigheden helaas een opwachting hier moest maken. Jammer dat het weer een dermate invloed heeft. En zeker ook toch een compliment aan de trainingstallen voor hun doorzettingsvermogen onder deze toch wat minder aantrekkelijke omstandigheden. In aantocht de enige aangegeven sterruin, catalogus nummer 70, Reitse van het Rooske. Hij is van Menne 496, uit Ava van Dulve, ster Sportmerrie van Tjalke 397 en is van fokkereigenaar Rozema in Kootster Tille.
luisteren we natuurlijk even per microfoon naar Jolanda Slootjes. Wat zij en wat de jury vond van deze catalogus nummer 70, deze ruin van Menne. Ja, en met catalogus nummer 70 hebben we natuurlijk al iets unieks in de baan op deze centrale keuring. De enige ruin vandaag aanwezig, een eerste premie sterruin. En dat heeft hij gekregen door zijn goede front, sterk gebouwd met een goede bovenlijn, sterke lendenen. Paard toont algeheel in goede conditie te zijn. Beenwerk is goed. De stap zagen we veel buiging in en souplesse. En in draf zagen we krachtig aantreden van het achterbeen. Dus proficiat voor catalogus nummer 70. De enige ruin vandaag op de centrale keuring. En eerder al voorzien van een eerste premie. Ja, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Een ruin op de centrale merriekeuring. Het kan verkeren, zei Brederode. Dat was de presentatie van deze sterruin van Rosemary Kootstertille. We gaan pauzeren en u hoort zo snel mogelijk wanneer we straks weer gaan beginnen met de kampioenskeuringen. Ik kan vast melden dat in elk geval de Friso Florian deelnemers straks vanaf 3 uur binnen te bewonderen zullen zijn.
de Merrieveulens en uiteraard aansluitend ook het kampioenschap van de jeugd. Enters en Twenters. Als eerste Benny van Wolsum, de Hessel uit een Johannes, moeder van Pietie van den Berg. Dan vijf, ze lopen uiteraard op catalogische volgorde. 5 is Siebrand Vlantje P. De Hilbrand keer Hessel van J. Peters in Hogeloon. Zes, Arie van de Egberdina Hoeve. De vader is Kees 531. De moeder is een omerdochter, madame S.W. Volkereigenaar Suzanne Wind de Nijeveen. 16, Alex van de Joremerlene. De vader is Herre 524 en de moeder is Mirte H., een dochter van de Hengst Torben 466, fokkereigenaar Roel van de Hoek in Cubaert. Vervolgens 19, Bo uit de Wieden, een jonge Alger 522 uit een Epke moeder van Jegaal en P. Wildeboer in Wanneperveen. 22, Alco van Wolsum, opnieuw een veulen van de Hengst Alger 522 uit een Hessel moeder van Pietie van den Berg in Slappeterp. En tenslotte 206, bijzonder van de Arebo-hoeve. En die is van de Hengst Jimte 533 uit de Sakira van de Keizershof. En die is van de Hengst Velle 422, fokkereigenaar Reind Arends in Bijlen. En daarmee hebben we de kandidaten voor wat betreft het kampioenschap van de Hengstveulens compleet. Geeft de jury nog gelegenheid om tijdens het rondstappen die veulens ook nog eens even met elkaar te vergelijken. En dan gaan we ze natuurlijk zo dadelijk aansluitend individueel allemaal 1 voor 1 rondgaan. In draf wel te verstaan. Ik herhaal de catalogusnummers nog even voor u. De strijd zal gaan tussen de nummers 1, 5, 6, 16, 19, 22, 24 en 206. Maken we ons op voor de eerste kandidaat in dit kampioenschap voor de Hengstveulens. En in deze categorie zijn er natuurlijk ook nog 2 veulens present die een kans maken op het kampioenschap voor het beste veulen uit een veulenboek Merrie. Dan wel een stamboekmoeder. Goed. Als het klopt, als mijn lijstje klopt, dan hebben we zo dadelijk in de baan Benny van Wolsum, de Hessel keer Johannes.
met Marijn Zwart en Mieke Terschuren. Uw attentie. En maak voor uzelf maar eens een lijstje van de kanshebbers. Tweede kandidaat, nummer 5, Siebrand Flantje P. Hilbrand 525 is de vader uit een Hesselmoeder van J. Peters in Hogeloon. Allemaal eerste premieveulens in de piste in de afgelopen zomerkeuringen, allemaal beloond met een eerste premie, wat betekent dat ze 50 punten of hoger hebben gescoord tijdens de beoordeling destijds. Ras, bouw, beenwerk en stap en draf, waarvan de laatste beide dus dubbel tellen. De volgende kandidaat, Alex van de Joremer Leene. En die is van Herre 524 uit een Torbenmoeder, Lutske H. genaamd. Fokkereigenaar Roel van de Hoek in Cubaert. 6. Arie van de Egberdinehoeve, uiteraard. De Kees keer Omer. Ja. ...206. Bijzonder van de Arebo-hoeve... ...de Jimte 533 keer Velle 422... ...Fokker-eigenaar Arends in Bijlen. En dit is dus 16 Alex van de Joremerleene, Herre keer Torben. Roel van den Hoek. In de baan 19, Bo uit de Vierden, een Alger 522 keer Epke 474. Fokkereigenaar J. Gaal en P. Wildeboer in Wanneperveen.
22 Alco van Wolsum. Opnieuw een jonge Alger 522 uit een Hesselmoeder. Fokkereigenaar Pietie van den Berg in Slappeterp. Chopin van de Windhoeve. Vader is Friso 518, moeder Maaike Blomke van Wetterzicht, vader Tiemen 503, fokkereigenaar Boude Lot Hermans en Anne Wind uit Oosterzee. En dan komen ze zo dadelijk allemaal weer in stap binnen, gaan rondstappen. Terwijl de jury ze nog eens eventjes kritisch bekijkt en tot een afsluitend oordeel zal komen. En als ik het wel heb, dan horen we zo dadelijk eerst welke veulens of welk veulen bekroond wordt met de eretitel beste veulen uit een stamboek. Moeder. Voorop dus Benny van Wolsum. Dan Siebrand Flantje. Arie van de Egberdinenhoeve. De Kees Keer Omer van Suzanne Wind. Zestien. Alex van de Joremerlene. Bo uit de Wierden, nummer 19. Alger Keer Epke. 22 Alco van Wolsum, opnieuw Alger maal Hessel. Goed, de jury is eruit. Ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga om u te melden wat zij van deze... Ja, we gaan nog gewoon rondstoppen, toch? Ja, we blijven nog even rondstappen. Geef ik het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Henk. We hebben vandaag met plezier gekeurd 4 kwaliteitsvolle rubrieken hengstveulens. Hierbij volgt eerst een korte toelichting op catalogusvolgorde. Nummer 1 is een hoogbenig veulen, hoofd zien we graag wat sprekender, lange hals, correcte bovenlijn, ruime stap en in de draf voldoende kracht en balans. Nummer 5 is een goed ontwikkeld veulen met een sprekende voorhand, hoogbenig, positieve kruisligging, een krachtige stap met voldoende ruimte, veel zelfhouding, goed gebruik van het achterbeen en veel schoudervrijheid. Nummer 6 is een hoogbenig veulen met een sprekend hoofd, goede halsvorm, lang gelijnd, vlotte takmatige stap en een draf met veel balans en ruimte.
Nummer 206 is een veulen met een sprekende voorhand, lange hals, hoogbenig. Kruis zien we graag wat meer lengte. Een ruime stap, maar mag meer afdruk tonen. Een goede zelfhouding in de draf en een goede balans. Nummer 16 is een hoogbenig veulen met een verticale hals. Middenstuk zien we graag wat sterker. Een positieve kruisligging. De stap heeft voldoende tact, maar mag meer ruimte tonen. En heeft een hele lichtvoetige draf. Nummer 19 is een hoogbenig langgelijnd veulen met een sprekend hoofd, goede kruisligging, fijn beenwerk, ruime takmatige stap. En liet door de afleiding het vandaag wat in de draf zitten. Nummer 22 is een goed ontwikkeld veulen, lang gelijnd, hoogbenig met een correct bovenlijn, lange koten, een voldoende ruime stap, maar mag meer kracht tonen. De draf, voldoende oprichting, lichtvoetig en veel balans. Nummer 24 is een jeugdig veulen met een luxe opdruk, sterke lendenen, voldoende ruime takmatige stap, een ruime draf met een goed schakelend vermogen. We hebben van alle veulens nu een toelichting gegeven. Wij hebben als eer om het beste hengstveulen uit de stamboek of veulenboek Merrie te kiezen. We hebben 6 gekeurd, waarvan er 2 hier in de kampioensring getoond zijn. Dat zijn nummer 19 en nummer 24. We wachten even dat ze voorbij gestapt zijn. Het beste hengstveulen uit de stamboek of veulenboek Merrie is vandaag nummer 24. Gefeliciteerd! Goed, dan is het moment daarom dit veulen de bijhorende rozet uit te reiken. Uiteraard, lint komt eraan. Gefeliciteerd, familie Hermans-Wind uit Oosterzee. Ja, als je kijkt naar de afstamming, verbaast het mij ook weer niet dat jullie hier staan met het beste veulen. Gefeliciteerd en ja, een verrassing neem ik aan, of niet? Ontzettend. Dit hadden we echt niet gedacht. Dit was echt een verrassing, totaal. En niet durven dromen? Ja, dromen wel. Dromen kunnen we heel goed. Maar dat dit nu zo gebeurt, is echt fantastisch. Ja. Van harte proficiat. Ik zou zeggen, gewoon terugzetten. Dankjewel. En uiteraard compliment ook aan het voorbrengteam. Kan de jury alvast ook even de felicitaties overbrengen?
Ja, en de spanning die loopt natuurlijk wat dat betreft even op, want ja, we wachten natuurlijk nu nog op de bekendmaking van de reserve, dan wel kampioen van de overige deelnemers aan deze kampioensronde. En er komt een schitterende eresjerp aan als duidelijk zichtbare herinnering met opdruk aan dit hoogtepunt van deze centrale keuring voor wat betreft het beste veulen uit een stamboek, dan wel veulenboek Merrie. Bloemen en onze kersverse bestuurslid. En daaraan gekoppeld is ook nog een dekking naar keuze ter waarde van €1000. En die wordt aangeboden door het stamboek, de Koninklijke Vereniging, het Fries Paardenstamboek. Ja. Bestuursafgevaardigde, de heer Visser, die overhandigt die waardecheck. Beste veulen uit de Stamboek Merrie 2024, hier vandaag in Haren gekroond. En echt een volslagen verrassing voor Boudelot Hermans en Anne Wind uit Oosterzee, die hier toch wel een voorlopig hoogtepunt meemaken in hun nog relatief korte fokkersperiode. En mocht het niet duidelijk zijn overgekomen, die dekking is dus beschikbaar gesteld door de Koninklijke Vereniging, het Fries Paardenstamboek. Dan gaan we door natuurlijk om de spanning nog een beetje op te voeren. Om te horen wie dan zo dadelijk hier als kampioen, dan wel reservekampioen van deze groep hengstveulens wordt gekroond. Annemiek, ik zou zeggen, spreek het verlossende woord tot ons. Ja, de spanning die stijgt. Uit deze sterke rubriek hengstveulens mogen wij de reservekampioen en de kampioen aanwijzen. Reservekampioen is geworden nummer 5. Gefeliciteerd. En kampioen hengstveulens hebben wij gekozen voor nummer 6. Van harte gefeliciteerd. Iedereen bedankt voor de goede presentatie en gefeliciteerd met deze goede hengstveulens. Dankjewel Annemiek Elzinga en uiteraard ook dank aan Peter de Meulmeester en Frans Smits, die hun aandeel in deze kampioenskeuring natuurlijk in innige samenwerking met Annemiek mochten delen. En wij gaan over tot de uitreiking van de prijzen. Een hele mooie kampioen, Arie van de Egberdinenhoeve, geboren op 31 maart, stam 1, afkomstig de vader Kees 531, die toch wel opvallend positief scoort tijdens zijn eerste jaargang veulens. Deze Arie die komt uit Madame SW, een sterdochter van de hengst Omer 499. En zoals gezegd, fokker-eigenares Suzanne Wind uit Nijeveen. En uiteraard ook gelukwensen aan
J. Peters uit Hogeloon voor het reservekampioenschap van Siebrand Plantje P. De Hilbrand 525 uit een Hesselmoeder, afkomstig uit stam 219. Twee hele blije fokkers, dan wel eigenaren. Felicitaties van het stamboek in de persoon van de heer Visser. De juryleden. Nog even het onvermijdelijke moment vastleggen. Suzanne, jij hebt al heel wat ereprijzen op je naam, maar is het al eens eerder gebeurd dat je een kampioen veulen had? Nee, nog nooit. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, we hadden wel gezien dat het wel een mooi knap veulen was, dat hij goed bewoog. Ik was er heel blij mee, maar dat dit zou gebeuren, nee, het is, ik ben er echt heel blij mee. Dat is te zien, want je straalt aan alle kanten en het is je uiteraard ook van harte gegund. Het is dus weer compleet iets anders dan wat wij gewoonlijk van jou zien en meemaken. En dat is toch wel heel bijzonder. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, en dat zal hier aan deze kant bij de familie Peters niet anders zijn. Verrast? Ja, zeker. Ja. Mooi. Als hij dan 3 keer op een rij kampioen in Nice is geweest en dan hier staat. Dan, Heel eervol. heel eervol, ja, zeker. Gefeliciteerd. Dankjewel. Goed zo. Ik zou zeggen, we gaan hopelijk nog een keer genieten even tijdens een ereronde met een passend muziekje van de firma Koopmans, die hier verantwoordelijk zijn voor het geluid. En om de sfeer wat te verhogen zou ik zeggen, gooi er maar eens even een lekker stemmingsmuziekje op. En dan gaan we met z'n allen genieten van deze kampioen en reservekampioen van de Veulens, de Hengstveulens 2024. En daar komt hij. Arie van de Egberdina-hoeve. Kees keer Omer. En de Hilbrand keer Hessel. Wat een lossigheid. Deftig in het front ook, die kampioen. Mooi opwaarts bewegend. Ja, Suzanne Wind, dat zie ik hier toevallig, die staat met de tranen in de ogen van haar eigen veulen te genieten. En daar kan ik me alles bij voorstellen. En u vast en zeker ook, dames en heren. Prachtig mooi, dames en heren. Een mooi kampioenschap bij de Hengstveulens. Dan gaan we naar de kampioenskeuring van de Merrieveulens. We maken ons op voor een, naar we hopen, even spannende ontknoping
bij de Merrieveulens. Die maken zo dadelijk, naar ik aanneem in catalogusvolgorde, hun opwachting in deze fraaie piste. Als eerste 30 Bertina van de Marrewiek. Voor het vaderschap tekent Gosse 526. De moeder Joline van de Marrewiek, sterdochter van Johannes 484. Fokkereigenaar K.E. Bauma, Drachter Compagnie. Vervolgens 31 Berber van de Zonnebloem. Vader Kees 531. De moeder Lente van de Zonnebloem, sterdochter van Uldrik 457. Fokkereigenaar A. Hofkamp ter Wispel. 33 Biene van Waadzicht. Herstel 35 Biene van Waadzicht. De vader is Herre 524. Moeder Kira van Boskzicht. Moedersvader Uldrik 457. Fokkereigenaar familie Wolfswinkel te Vlieland. Vervolgens 46 Andel R. Opnieuw van Gosse 526 in deze kampioensring. De moeder Leni van Oostenburg, fokkereigenaar R. de Jong, Oudenhorne. En Leni van Oostenburg bestamt van Deutschen 24 af. 48 Bo G. van het Skeene Ein. Opnieuw Gosse 526 als vader uit een Marcusmoeder genaamd Misja G. van der Rietwaai, fokkereigenaren Hendrik Hoks en Wendy van Veen in Lange Zwaag. Dat zijn de kandidaten voor wat betreft de Merrieveulens. En dan volgen we uiteraard dezelfde procedure, rondstappen en zo dadelijk aansluitend allemaal individueel in draf eenmaal rond. En de jury uiteraard, net als vanmorgen bij deze groep veulens, mevrouw Jolanda Slootjes, heren Bergsma en Van der Velde. En intussen is onze voorzitter Frank Fokkers ook aanwezig. Frank, bijzonder welkom. Fijn dat je met ons mee hier deze centrale keuring meemaakt. En we hopen natuurlijk gezamenlijk er hele mooie en spannende dagen van te maken. Daar doen we allemaal ons best voor. Zowel voor als achter de schermen. Want ook op het kantoor, op het secretariaat wordt natuurlijk hard gewerkt om alles zo goed mogelijk te laten verlopen. En met inzet van de juryleden, ringmeesters en vooral ook de trainingsstallen moet dat lukken. Goed, gaan we kijken. Als het goed is naar Bertina van de Marrewiek. Ik zou zeggen, laat ons nog maar eens even huiveren bij de aanblik van een mooi, deftig merrieveulen, gezegend met een mooie draf. Wie weet. Gosse keer Johannes, dat was Bertina van de Marrewiek. Volgende kandidaat in dit veulenkampioenschap. Berber van de Zonnebloem. En het zonnetje zit eraan te komen, als het een beetje mee zit. Je kunt het in elk geval sowieso merken aan de temperatuur.
die hier heerst. Uit stam 2, deze Berber van de Zonnebloem, van vader Kees, uit een Uldrik moeder, van A. Hofkamp in Terwispel. En natuurlijk is het op zichzelf al een hoogtepunt als je als fokker een van jouw fokproducten hier in deze kampioensronde hebt lopen. Daar kun je trots op zijn. En dat is lang niet aan iedereen voorbehouden. Wie weet wat 35 ons zo dadelijk gaat brengen. Uw aandacht en attentie afkomstig uit stam 104, Biene van Waatzicht. De vader is Herre 524, moeder de bekende Kira van Boskzicht, kroon, sportpreferent. Moedersvader Uldrik van de familie Wolfswinkel op Vlieland. En weet zij ons dan in vervoering te brengen. De spanning stijgt. Nog 2 kandidaten, dames en heren. 46, Andel R. Uit stam 8, vader Gosse 526. Uit een Duitse moeder. Fokkereigenaar R, de Jong in Oude Horne. En ja, je weet het maar nooit. Misschien zit het venijn ook hier wel in de staart. 48 gaan we zo dadelijk bewonderen. Opnieuw van de hengst Gosse 526. Bo G. van de Skene 1. Uit stam 103. Uit een Marcusmoeder van Hendrik Hoks en Wendy van der Veen uit Lange Zwaag. En wie kent ze niet, zou ik willen zeggen. Klein maar fijn, zou je kunnen zeggen. Deftig voorkomen. Lichtvoetig ook. En het is aan de jury zo dadelijk, bestaande uit de heren Van der Velde en Bergsma en mevrouw Jolanda Slootjes, om hieruit de selectie te maken van de laatste 2. Wie wordt er reserve en kampioen bij de Merrieveulens? Ze komen allemaal binnen en gaan rondstappen en de jury beraadt zich nog over de definitieve plaatsing. En dan gaan we natuurlijk ook zo dadelijk dat beste Merrieveulen, de kampioensmerrieveulen van 2024, in de rijke historie van de Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek bekendmaken en uiteraard huldigen. Eventjes stoppen.
Anders komen er te grote afstanden tussen de veulens en paarden. Klein beetje tussenruimte is mooi genoeg, ja. Gaat uw gang. Nu, op dit moment, allemaal nog kampioenswaardig. 5 stuks, waarvan er uiteindelijk maar 2 over zullen blijven. De jury knikt ten teken dat ze eruit zijn. Ik geef met alle genoegen het woord aan Jolanda Slootjes om de uitslag bekend te maken. Jolanda. Ja, dankjewel Henk. Wij hebben vanmorgen dus 3 groepen merrieveulens gekeurd. Daarvan hebben we deze 5 uitgenodigd voor het kampioenschap. En dit waren dus de veulens die eruit staken. Met name vanmorgen ook in de draf. Helaas vanmiddag in de kampioensring laat het met draf allemaal een beetje afweten. Dus we hebben goed even gekeken naar de andere punten waar we de paarden natuurlijk ook op beoordelen. En af en toe ook even gekeken hoe we 's morgens de draf hebben gezien. Ik loop ze op catalogusorde even met u door. Catalogus nummer 30, een luxe veulen met een goede halsvorm, hoogbenig en een positieve romprichting. Goede schouderligging, lang gekoot, een ruime stap met schoudervrijheid. En de draf liet ze vandaag niet helemaal zien in de kampioensring, maar vanmorgen zagen wij een ruime draf met ruggebruik en afdruk. Catalogus nummer 31 is een goed ontwikkeld veulen met een mooi front, een goede schouderligging, lang gelijnd, positieve kruisligging, droog beenwerk, wel iets sabelbenig. De stap, ook nu weer, blijft iets wat kort en wat gehaast. De draf zagen we een mooi gebruik van het voorbeen, zou nog net wat meer op het achterbeen mogen komen. Catalogus nummer 35, een veulen met een mooi sprekend hoofd, een goede halsvorm, positieve romprichting en een goede kruisligging. Het is een hoogbenig veulen met goed beenwerk. De stap zou wat meer ruimte mogen tonen. De draf zagen we wel mooi ruimte, maar zou iets meer bergop mogen gaan. ...46 is een luxe, hoogbenig veulen met een lang gelijnd en een goed in het beenwerk. De stap is actief met voldoende ruimte en liet vanmorgen met name een mooie draf zien met front, bergop en goed gebruik van het achterbeen. 48 is een jong veulen, goed ontwikkeld voor de leeftijd, met een mooi front, positieve romprichting en bovenlijn. Ook kruisligging was positief, lengte in het kruis. Fijn en droog beenwerk. De stap is actief, toont erin voldoende ruimte en een draf met souplesse en voldoende ruimte. De reservekampioen is geworden catalogus nummer 46, Proficiat. Houden we er nog eentje over, kampioen merrieveulens. Catalogus nummer 30, eigenaren Proficiat. Dankjewel, Jolanda. De spanning mooi opgebouwd naar het kampioenschap. Kampioenus 30, Bertina van der Marrewiek, Gossemaal Johannes van Bauma uit Drachter Compagnie en de reservekampioen 46, Andel R. Een mooie dubbelslag nog ook voor de hengst Gosse. Pakt hier even een kampioens- en een reservekampioenstitel. En die Andel R is van de Jong in Oude Horne, de combinatie Gosse Deutschen. En daarmee kennen we dus ook de uitslag van het kampioenschap van de merrieveulens.
namens het KFPS, de heer Visser, die het wandbord behorend bij zo'n kampioenschap aanbiedt. En een bloemetje. En de reservekampioen. Andel R. Gosse maal Deutschen van de heer De Jong in Oude Horne. De droom van menig fokker om hier een keer in de piste te staan. En die droom waar ik het over had, die komt vandaag uit voor twee eigenaren. De heer De Jong uit Oude Horne en de heer Bauma uit Drachter Compagnie. Uiteraard felicitaties. Ja, paard heeft blijkbaar honger, begint al aan het bloemstuk. Uiteraard ook felicitaties aan de voorbrengteams. Toch heel opvallend deze dubbelslag voor Gosse 526, die hier een mooi visitekaartje afgeeft. We gaan genieten en uw applaus met een muziekje van Koopmans. Een ereronde voor kampioen Merrie Veulens. Bertina van de Marrewiek. En uw applaus, dames en heren. En de reservekampioen eveneens van Gosse keer Deutschen van De Jong in Oude Horne. En beide heren staan zeer verblijd te kijken naar hun succesveulens. Dat was het kampioenschap van de Merrie Veulens, dames en heren. Ik hoop dat u genoten hebt. En dan vervolgen we het programma zo dadelijk met... ja, nu wordt de eigenaar in de kampioenssjerp gehesen. Nou... Ja, onze ringmeester vraagt, doet u ook een ereronde? Meneer Bauma, even een kleine arbeidsstraf is misschien wel op zijn plaats. Er zou iets meer knieactie kunnen, meneer Bauma. Ja, de humor ligt op straat en in dit geval in de zandbak. Goed, we gaan naar het kampioenschap van de Entermerries.
2 kandidaten bij de Entermerries, catalogus nummer 49 en 56. En 49 en 56. Wemke van de Lege Geën. Komt u maar binnen indien aanwezig. Wemke van de Lege Geën en Wieke van Kippenburg. Allebei afkomstig uit het volkgebied van het Frieske Hinder in Blauwhuis. Oh ja, Herstel in Harig, moet ik niet tegenwoordig zeggen. Maar er is nog zo'n begrip. 49 uit de fokkerij. Uit de fokkerij van Ties Fopma in Gouw, deze tierde 501. Uit de Rommertmoeder genaamd Hotske van de Lege Geën, een sterdochter met een dubbel A. En 56 Wieke van Kippenburg. Een Tiemen 503 uit Dieke van de Polderhoeve, een sterdochter van Marcus 491. Fokkereigenaar Hendrik Eppinga in Oude Mirdum. De strijd tussen Gouw en Oude Mirdum. Of Gouw en Gaasterland zou je kunnen zeggen. We gaan even opstellen voor de jury en van daaruit 1 ronde rond in draf. De strijd tussen de 2 T's zou je ook kunnen zeggen in dit geval. De tierde, dan wel de Tiemen. Wemke van de Lege Geën. Uit de stam 103. Een mooi, modern gelijnd enter uit de fokkerij van Ties Fopma, die sinds jaar en dag het levenswerk van zijn vader Jan heeft overgenomen en daar ook al heel succesvol in is geweest. Dat was de eerste T, de tiende. Dan gaan we kijken naar de Tiemen van Hans vader van deze Wieke van Kippenburg, van Hendrik Eppinga. Samen met Tom Venema betreedt hij de piste. Uit stam 133. Het stappend naar de hoek en dan gaan we hopelijk genieten van een aansprekende draf in de drafronde. 2 kandidaten voor het kampioenschap van de Enters. De winnaar daarvan die zal straks nog mee mogen strijden om het algemeen jeugdkampioenschap.
nadat we dus de Twenters hebben gehad. Ze komen natuurlijk weer binnen, stappen nog even rond. En dan horen we zo dadelijk, nadat zowel Jolanda Slootjes als Piet Bergsma hun inbreng hebben gekend, via Annemiek Elzinga, die de uitslag bekend gaat maken. En uiteraard een korte toelichting ook zal verzorgen. Nou, twee op het oog zo gelijkwaardige entermerries, mooi gebouwd ook, mooi modern van snit, zou je kunnen zeggen, tenminste dat vind ik, maar wie ben ik? De deskundigheid die staat hier gelukkig naast mij en het verlossende woord wordt gesproken door Annemiek Elzinga. Dankjewel. Uit de sterke rubriek van 7 entes hebben wij terug laten komen voor de kampioenskeuring nummer 49 en 56. Hierbij even een korte toelichting. Nummer 49, langgelijnd hoogbenig enter, evenredig gebouwd, sterke lendenen, correct beenwerk, een actieve ruime stap, een ruime draf, maar we zien daar graag wat meer oprichting. Nummer 56, een jeugdig hoogbenig enter, voldoende in het rastype, sprekend oog, correcte bovenlijn, een ruime stap, maar mag iets krachtiger, opwaartse draf, met goede buiging in het achterbeen. Kampioen hebben we gekozen voor nummer 56. Gefeliciteerd. Hierbij wordt automatisch reservekampioen nummer 49. Tevens gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek. Uiteraard felicitaties aan zowel de kampioen als de reservekampioen. Een mooie afspiegeling van de kwaliteit van deze entermerrie van vanmorgen. 2 dus hier uiteindelijk over in de kampioensring. Felicitaties voor de familie Eppinga. En uiteraard ook voor de familie Fopma. Die beide voor de zoveelste keer weer een trofee aan hun toch al imponerende erelijst kunnen toevoegen. Met deze fantastische prijs. Lokweeske. Gefeliciteerd. Een bloemetje erbij. En een fraai wandbord van de Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstaanboek. Foto. Nou, Hendrik Eppinga, heer van Gasterlo, samen een kampioen hier rondtouw. Ja, dat zul je goed, heer van Warkum. Ja. Niet zin? Ja, tegenuit zijn. Ik verwachtte. Nou het er je krijger aan, dacht ik, het kan wel een slag hier. Nou, en het komt nog uit, ik. Ja, kwam ik uit. Nee, hartstikke mooi inter. Soort jeugd erin. En dan liet hem de tweede ronde, vond ik weer heel goed. Ja, mooie oprichting en hij zweefde door de baan. Nou, van het al ook weesken. Tegen dank. Nou, alweer een mooi moment, die zien die loopbaan, hij is net te klein, denk ik, wat dat aanbelangt. Nee, maar dat went nooit. Nee? Nee, elke keer weer een uitdaging om wat te zien, maar dat is beslagen.
Nou, van het al ook weer. Dank u wel. Ja, en dat voor mijn gevoel kon dat best eventjes zeggen, ja, het is een centrale keuring en dan moet je Nederlands spreken, maar op sommige momenten is het Fries, vind ik, best wel even toegestaan. En zeker als je dan 2 Friese winnaars, die ook nog uit ons volkgebied komen, hier hebt staan, dan denk ik, nou, laat ik dat dan even in het Fries doen. En ik neem aan dat u daar alle begrip voor hebt. En als het niet zo is, is het jammer. Uw aandacht en applaus voor de kampioen en de reservekampioen. De strijd tussen de T's, zoals ik hem al aankondigde. De Tiemen en de Tierden, waarbij Tiemen zegevierde, maar de Tierden bijzonder eervol het reservekampioenschap op zijn naam schreef. Uiteraard van harte geluk gewenst bij de eigenaren en fokkers. Hier droom je van en hier kun je weer een hele poos op teren. Dergelijke hoogtepunten, dat zijn de krenten in de pap voor ons als fokkers van Friese paarden. En de kampioen, die zien we natuurlijk straks nog terug. Heer van Gaasterland voor het algemeen jeugdkampioenschap. En wie weet wat er nog in het vat zit. Wij verwachten de Twentermerrien, de selectie voor het kampioenschap. 61, 63 en 68, dat zijn de catalogusnummers in de nu volgende strijd om het kampioenschap van de Twentermerrien. 61, 63 en 68. Ze komen uiteraard eventjes als groepje van 3 binnen. Als eerste Trace H. Het stam 50. De vader Johannes 484, Sport Elite Triple A. Moeder Jente Tooske H, een sterdochter van Jesse 435. Fokker H. Hoekstra, Santema in Meppel en in eigendom bij Jede Goede in Warder. Dan 63. Tanja van de Ridderdiek, stam 133. Vader Ulbro 502, Sport AAA. Moeder Vardouw van de Ridderdiek, een kroonmerrie met een AAA-status. Moedersvader Epke 474, Fokker, eigenaar mevrouw Duiven, Lettinga in Hartwerd. En tenslotte 68, Tessa van de Marren, stam 15, vader Tiemen 503, Sport Elite AAA, moeder Dynamieke Dame, een sterdochter van Maurits 441, Fokker Klaas Sipma in Aalsem en in eigendom bij Stoeterij Galloper in Berkel en Rodenrijs. Dat zijn de kanshebbers op de titel kampioen van de Twentermerries 2024. Eventjes voor de jury graag opstellen hier. Jelmer, als je... Team van de Mersken in aantocht met de eerste kandidaat 61, dus... Trace H.
mooi formaat. Twenter Merrie. Stappend naar de hoek en dan van daaruit een drafronde. En u mag best applaudisseren, dames en heren, als u daar aanleiding voor zou zien. Dat mag, uiteraard. Johannes maal Jesse, dat was Trace H. Gepresenteerd door Team de Mersken. Dan de volgende 63, Tanja van de Ridderdiek. Voorgebracht door hetzelfde team van de Mersken. Deze Tanja van de Ridderdiek van vader Ulbron 502. Uit de Kroon, Triple A Merrie Vardouw van de Ridderdiek, moedersvader Epke, 474. En mevrouw Duivel-Lettinga is fok en eigenaresse. En terwijl het zonnetje om het hoekje komt kijken, genieten wij van Tanja van de Ridderdiek. Dat was Tanja van de Ridderdiek, Ulbron keer Epke. Kandidaat nummer 3, tenslotte. Door het team van de Nieuwe Heuvel voorgesteld. Uw aandacht en attentie voor Tessa van de Marren, stam 15. Vader Tieme 503, Sportelite Triple A. Uit de stermerrie Dynamieke Dame, vader Maurits 441. Fokker K. Sipma in Aalsum en in eigendom bij Stoeterij Galloper. Mooi formaat, Twente ook. Kijkt helder de wereld in. En aan Tom Volmer en het team de uitdaging om haar optimaal te presenteren in deze kampioensring. Zit het venijn ook hier in de staart, gaat de laatste rondgaande kandidaat met de titel naar huis. Je weet het maar nooit, het kan nog steeds, hè? Ze komen in stap terug. En onderwijl hier op middenterrein de dames Elzinga en Slootjes en Piet Bergsma nog volop aan het overleggen zijn over deze 3 kandidaten.
de voor's en tegens tegen elkaar afwegen, gaan ze nog een keer in stap rond. En horen we zo dadelijk bij monden van Jolanda Slootjes wie hier kampioen, dan wel reservekampioen gaan worden. En dan vraag ik alvast om de kampioen van de enters deze klaar te houden. Die zie ik al staan, van de familie Eppinga. Kan ik nog melden dat straks binnen de Friso Florian gaat starten om 3 uur. Zijn we mooi op tijd, iets uitgelopen wel hier buiten, maar dat mag in dit geval, kan dat geen kwaad. Maar gezien de mogelijke weersomstandigheden is besloten om die dressuurwedstrijden binnen te rijden in het kader van de Friso Florian Bokaal. Er wordt nog steeds druk overlegd hier naast mij. En dat betekent dat de strijd spannend is en de niveauverschillen heel erg klein. En dat zullen we zo dadelijk ook horen van in dit geval Jolanda Slootjes. Jolanda. Ja, dankjewel. We stonden nog even te genieten van 3 prachtige Twenters die we hier in de baan hebben. Ik loop ze alle 3 even met u door. Cathalarus nummer 61, een Twenter met een mooi front, hoogbenig met een goede bovenlijn, een actieve stap en een draf met veel houding, buiging in het achterbeen en bergop. Cathalarus nummer 63, een Twenter met een mooi hoofd, een lange hals, goede bovenlijn, droogbeenwerk, een hele makkelijke stap, mooi vanuit de schouder en met veel ruimte. Ook veel ruimte zagen wij in de draf bij Cathalarus nummer 63. Ja, ik moest even bladeren, maar ik vertel u bij deze dat Cathalarus nummer 68 een heel jeugdig Twenter is met een aansprekend rastype, met name door het hoofd. Een hoogbenig Twenter met een goede romprichting. De stap is actief, voldoende lichaamsgebruik en een draf met buiging in het achterbeen en mooi schakelend vermogen. Voor ons is de reservekampioene geworden nummer 61, Proficiat. En de kampioen voor ons vandaag, Twenters 2024, nummer 68, Proficiat. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je commentaar op deze 3 Twenters en uiteindelijk de uitslag. Kampioen dus 68, Tessa van der Marren, Tiemen keer Maurits, verstoeterij Galloper in Berkel en Roderijs, gefokt door Klaas Sipma in Aalsem en de reservekampioen Trace H. van Sportelite AAA Henks Janus 484 uit een Jesse 435 moeder, sterdochter. Fokker H. Hoekstra Santema in Meppel en in eigendom bij J. Goede in Warder. Onze lintenvrouwen in Fries kostuum fraai uitgedost. Laten we vooral de veiligheid niet uit het oog verliezen. Felicitaties uiteraard.
Nou heren, gefeliciteerd. Begint te winnen denk ik, zo langzamerhand, of niet? Nou, dit went niet. Maar ik moet zeggen, complimenten aan de jongens van Nieuwheuvel. Want we hebben begin dit jaar een paar Twentes bekeken van ons. We hebben altijd veuletjes in de opvolk. Nou ja, die groeien uit tot 3 jaar. En we hebben met de jongens van Nieuwheuvel Twentes bekeken. En ja, deze sprong eigenlijk al wel bovenuit. Maar ja, het moet wel allemaal gebeuren. En vanochtend zat het niet mee. Het begon te regenen, het begon te waaien. Ja, het was behoorlijk stressig. Maar ja, toch, gelukkig ook de jury zag wel de bepaalde kwaliteiten erin. Dus mocht ze door naar vanmiddag. Ja, en vanmiddag liep ze subliem. Dus complimenten naar de jongens. En ja, super dat het zo verlopen is. Nou, gefeliciteerd, maar het lijkt me wel een lekker gifkikkertje. Ja, het is wel een pittige tand. Dus ze hadden de handen vol in het begin. Het belooft nog wel wat, misschien in de sport. Ja, nou, misschien kan Edwin hem even voor de kar beleren of zo. Een beetje gaan rijden door het dorp. Daar wordt ze een beetje macht van. Nou, dat is in elk geval een uitdaging. Nogmaals, geluk gewenst. Dankjewel. Nou, ik neem aan dat het ook voor u een hoogtepunt moet zijn. Reservekampioen op de centrale keuring. Ja, absoluut. Zo zijn we hier nog nooit geweest en zo zijn we reservekampioen. Dit is de eerste keer dat je hier met een paard meedoet. Ja, absoluut. Nou, dat belooft wat voor de toekomst. Ik zou zeggen, heel veel succes en gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, met velerlei inspanning is het toch gelukt. Compliment aan de team Volmer dat het lint er toch aan zit. Want het zou natuurlijk wel een beetje, nou ja, oneervol zijn om een ereronde of met een kampioen te lopen zonder een eresjerp. Ja, dat kan niet. Maar Edwin is handig, dus die krijgt het wel voor elkaar. Goed zo, gefeliciteerd. Dankjewel. Goed. Gaan we even genieten van een ereronde en dan zien we zo dadelijk natuurlijk deze kampioen van de Twenters nog even terug voor het algemeen jeugdkampioenschap. Uw applaus, dames en heren, voor een sprankelende kampioen en een sprankelende reservekampioen. Het beste wat wij op het gebied van tweejarigen vandaag in elk geval hebben gezien. Ja. Eigenaren nogmaals van harte proficiat. En we gaan ervan uit dat al die fraaie wandborden een fraai plekje bij u thuis, in de kamer of waar dan ook zullen krijgen. Het slotstuk, dames en heren, het beste Twenter, kampioens Twenter tegen het kampioens Enter. Heer van Gasterloon.
Uiteraard is het ook traditie en gewoonte dat de reservekampioenen nog meestrijden voor dit algemeen kampioenschap van de jeugd. Trace H. van J. de Goede in Warder en Wemke van der Leeging van Ties Fopma. Die kunnen nog een gooi doen naar het algemeen kampioenschap van de jeugd.
De kandidaten voor het jeugdkampioenschap, de kampioen en de reservekampioenen uit de beide categorieën. Entermerries en Twentermerries. Het slotstuk van deze eerste keuringsdag. Voor op 49, de reservekampioen Wemke van der Legegeen, tiende maal Rommert van Ties Fopma en Gouw. Dan 56, de kampioen van de Enters Wieke van Kippenburg, Tiemen keer Marcus van Hendrik Eppinga. Dan 61, reservekampioen Trace H. Johannes keer Jesse van Jede Goede, de Warder. En tenslotte 68, Tessa van de Marren, Tiemen keer Maurits. Stoeterij Galper in Berkel en Rode Reis. De volgende graag. Na Wemke van der Legegeen nu uw aandacht voor Wieke van Kippenburg met Tom Finnema en Hendrik Eppinga. '61, Trace H. Johannes keer Jesse, Jede Goede in Warder, reservekampioen Twenters. En tenslotte Tessa van de Marren, Tiemen keer Maurits. En dat waren de kandidaten voor het overall jeugdkampioenschap 2024. 4 kanshebbers. Komen ze nog een keer in stap binnen en gaan wij naar het slotstuk zo dadelijk, waarin de kampioen gekroond gaat worden. Maar natuurlijk horen we daarover eerst de jury.
De jury is het eens. Het woord is aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. 4 paarden terug voor het algeheel jeugdkampioenschap Centrale Keuring 2024. En natuurlijk nodigen wij daar de kampioen en reservekampioen van de Enters vooruit en de kampioen en de reservekampioen van de Twenters. Oftewel deze 4 paarden. Ik ga ze niet meer individueel bespreken, want dat hebben we natuurlijk al eerder gehoord vandaag. Maar als de reservekampioen gaan wij een paard benoemen die zich goed heeft laten zien, met name in de draf. En dat is voor ons catalogus nummer 61, Proficiat. En voor de kampioen hebben wij gekozen voor het paard wat zich wederom goed in draf liet zien, maar ons met name iedere keer weer pakt met het mooie type. Algeheel kampioen jeugd 2024 is geworden catalogus nummer 68, Proficiat. Dankjewel, Jolanda Slootjes. En daarmee is dit algemeen kampioenschap uitermate spannend, zou ik willen zeggen. Toch ook afgesloten met de 2 overgeblevenen, de reserve en de algemeen kampioen 2024. En ik neem aan dat de kampioen nu al een beetje gewend is aan een eresjerp. Dus dat zal vermoedelijk nu makkelijker gaan. Laten we hopen. Nou, dat is toch wel memorabel. Dat doe je voor het eerst mee. En dan word je al reservekampioen bij de jeugd in de leeftijd van 2 jaar. En dan ga je vervolgens in de strijd om het algemeen kampioenschap ook nog een keer met het reservekampioenschap naar huis. Dus dat mag je met recht een dubbelslag noemen. Opnieuw felicitaties voor eigenares J. de Goede in Warder met de reservekampioen overal bij de jeugd. En uiteraard ook voor de stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Die hier de volgende eretrofee in de wacht slepen. Dan neem ik aan dat de firma Koopman zo dadelijk wel een passend slotmuziekje beschikbaar heeft voor dit algemeen jeugdkampioenschap. Waarbij we de strijd zagen tussen de Tiemen en de Johannes. 2 van de beter en best fokkende hengsten uit het bestand van stamboekhengsten van het KFPS.
Goed, de foto's zijn gemaakt. Wij gaan hopelijk nog even genieten van een mooie afsluiting middels een mooie ereronde van deze kampioen en de reservekampioen 2024 van de jeugd van de KFPS. Klapt u maar even mee, dames en heren. Twee fraaie modellen. Dank u wel, dames en heren. Dank aan alle medewerkers voor en achter de schermen. We gaan het programma zo dadelijk om 3 uur binnen hervatten in het kader van de Friso Florian Bokaal. Juryleden dank, Linten Vrouwen hartelijk dank, firma Koopmans uiteraard dank en ook het secretariaat, Treini, Herma, Alice en wie er nog maar meer allemaal zit. En natuurlijk collega Kelly voor haar aandeel in de livestream, de vertaling daarvan. Graag tot morgen. 9:20, eerste rubriek, 3-jarigen. Prettige voortzetting en graag tot morgen.